Zo, Leipzig, Hauptbahnhof. Hauptbahnhof. Was te snel. AFB hebben we niet. En wel dat. Ons zijn. Die gaan we donker zetten. Die gaan we daarop zetten. Hallo. Nou, waar rijden we mee? We rijden met een ICE stuurstand. Ja, het is niet de... Een ICE, maar nou, ook deze heet de ICE. Hallo. En heel deze stand wordt getrokken door... Een 101, 126.1. Hey Trucks Dutch, welkom. Nice, goed bezig. Ja, is geen probleem Remco, fijne avond, veel plezier, geniet ervan. En tot de volgende keer. Intercity Express hoeft niet per se een ICE-trein te zijn inderdaad. Klopt. Nou, het is eigenlijk nog grappiger. Dit stamt eigenlijk een beetje uit de tijd van de... Is trouwens ook een apart 101 pakket trouwens. Maar dit is eigenlijk een beetje de huidige versie van de Metropolitan. Of Metro... Nee, Metropean of... Iets met een M. Er zijn drie pakketten van VR. En je hebt de standaard met de IC's. Dan heb je die zilveren, de Metropolitan, volgens mij was dat. Of Metropian, of weet ik veel hoe dat ding heet. Nee, geen metronoom. Dat zilver ding. En wij rijden met de gewone IC-versie. Zo. Ja, iets in die geest inderdaad. En dit is de huidige versie, want dat was geen super succes. Maar ja, ze hadden tenslotte die trein stellen. Dus ja. En wat doe ik hier nou weer verkeerd? Oh, meteen niks verkeerd. Moest gewoon geduld hebben. Er zit zelfs het logo erop van een van de stuurstanden van... Oké, dan denk dat het een andere is. Deze heeft het in ieder geval sowieso niet. Even 40 gaan blijven houden. Next stop. Leipzig ver. Oostig. In de Maastrichtung. Links. Zo. Zit op het scherm links. Ja, dan zal het denk ik een andere zijn, want die is... Daar zit wel dat logo van dat Metropolitan zit daar wel inderdaad in. Ja, dat klopt. Ook bij de lok, zeg maar. Deze die heeft dat zo te zien er niet in zitten. Ook niet in de... versie. Is... Lol. En trouwens ook een zeer goede avond, Tom. Ja, ik snap wat je bedoelt, Jorgen. Dat grijze ding weer, hè. Ah ja, het is bijna goed geschreven. Bijna goed. Pupupupum. 100.
Ik heb hem hier toevallig van Ellis Model staan. Maar dit is in ieder geval. Dit is die zilveren versie. En dat is dit tegenwoordig de uitgebreidere versie van. Of ja, de opvolger, omdat het geen groot succes was. Hoi. Even 90. 100 aanhouden, want die andere is 90. Deze is gewoon al 100. Even wedden, want hier zit geen cruise control in. S-Bahn Leipzig. Also, a really big part of this route that we're gonna drive today is actually the same as in Rapid Transit. That was actually to Bitterfeld, I think it was. Bitterfeld, yeah. So we're going to Ludwigstadt-Wittenberg. And even all this, see, Mr. Welfsenhoek. That was Leipzig. Yeah, that's zeker. Gaat weer over Mexicano's. Lekker hoor. Ja, en toch blijven dit toch ook wel een van mijn favoriete routes, hoor, die binnen in Leipzig. Alleen al de historie die in deze omgeving hangt, die is gewoon al zo alleen al wauw. B. En daar ging een doos. Spoorwiel ze. Dat is best wel een goede eigenlijk, Jeroen. Daar heb ik nooit over nagedacht. Hoi, goed point. Heerlijke stoppen, zeg ik het zelf. Deer vrij. Alleen iets minder achter dan bij de testen, want toen stond ik ongeveer. Ja, stond hij ongeveer zo. Het scheelt ongeveer één lengte. Hij staat er even mooi tussen. Het mooie van deze trein vind ik hem ook dat het is een beetje vergelijkbaar met de Railjet eigenlijk. Daar kan je het mooiste mee vergelijken. Deze stam. Want hij heeft ook maar één kant dat hij kan koppelen. En de rest zijn eigenlijk gewoon... Kan ik ze hier wel mooi laten zien. Hoop ik toch. En het allemaal zo. Ja, niet helemaal. Het is dat ik mijn trekker ja niet aan heb staan, maar anders had je gewoon letterlijk door heel die trein in kunnen kijken van voor naar achter. Wel een beetje jammer, maar goed, afgezien dat. Ja, it's a really one, a nice one. It is a separate spec, it's not the original of standalone version of the 101, because there are three packs on Vitch Railroads. You have the one that has 101 with the normal intercity coaches. That's also available on Steam, except it's a separate map, so that's a little bit different. This is the version with the ICE coaches, not ICE high speed train. En je hebt een Metropolitan, ja, een silver one version, exact the same train, but in a silver one.
Both of the packs are €25 each. That's the one that I'd most recommend is the normal one with the normal intercity coaches. This one is rarely used. Metropolitan of the Vast wel. Hey Martijn. Precies op tijd, want je hebt net de doos gemist. Nice. Let's go. En we zijn vertrokken. Extra huid. Veld. Het is ook een stukje stiller vanaf hier natuurlijk, want het is een stuurstand. Dus ja, dan. Wel, die tractie natuurlijk minder. Goed, op de 160. Voilà. Gaat hier ook nog een aftakking. Volgens mij gaat hier ook richting Halle. Dat weet ik niet onzeker. Zo zijn we even vertrokken. En dan even laten wij letterlijk Leipzig. Nog een ouderwets DDR seinhuis. Deur vrij. Ah, nu is het gewoon lekker relaxed, chill. Dikke 20 kilometer lekker op de Siva douwen. En straks een keer stoppen. Ja, ik kan de nieuwe pakket van de Redoutchuk. Ja, het verraste me eigenlijk. Of de Redoutchuk. Die dubbeldekkers bedoel je. Ja, gaaf. Absoluut. De Nightjet eruit tuigen. Zeer, zeer mooi. Ik had het stiekem eigenlijk ook verwacht van ze. Maar ik had niet verwacht dat het die zou zijn. Tenminste, nu, die. Maar ik vind het leuk dat ze die gaan maken, absoluut. Ja, zeker, Jeppa, absoluut. Ja. Ja. Ik moet zeggen, sinds dat ze die ICE4 hebben gedaan met RW Astra, heb ik al het idee dat ze dat toch wel dat gevoel hebben gekregen om ook een beetje Duits Oostenrijkse te gaan doen, ook met rijtuigen en zo. Vind ik wel leuk, leuk detail. Moet wel van de snelheid, want er zit geen AFB natuurlijk in. Een blauwe doos. Twee blauwe dozen. Uit de tijd de tractie eraf. Laten we zomaar even coasten. Blijkbaar was het zelfs een complete neutral section. Ja, ik vergis dat constant. De ene keer is het wel, de andere keer is het niet. Oh.
Zo, traktje erop. Blijkbaar ook hoofdschakelaar, maar ik haal dat dus constant door de war. De ene keer wel, de andere keer niet. En... dus heel vaak als ik het wel doe, dan moet ik het niet doen. En elke keer als ik denk dat ik het niet moet doen, dan doe ik het wel. Of ja, you get the point. Absoluut, Martijn, absoluut. Als ik op dit moment een route moet kiezen die echt, hoe dan ook, gewoon op nummer 1 bij mij staat, dan wordt dat denk ik toch heel snel al bij Leipzig toch wel, hoor. Ook puur ook de geschiedenis die erachter zit, de kwaliteit, de oudheid. En waarom blijft nou in godsnaam een rem zo gigantisch hoog staan? Jezus. Holy crap. Alright. Nee. Nou, anyway, let's go. No, it's not a fail. Totally not. For some reason, the brake was not going off. Well, that doesn't matter. Still can make it. Let's have a look. PCB staat zeker uit, ja, dat klopt. Maar goed ook. Ah, ik weet niet, ik denk het. Zo. Nee, de bovenste meter aan deze kant, zeg maar. Dat is namelijk de bremcilinder. En die moet altijd op nul staan om te kunnen rijden. Dus ik denk dat je op een of andere manier iets niet met de combinatie goed gegaan is. Ja. Yeah. Ik wil nog wel eens te snel zijn, ja. Want dan kom je zo vaak met stuurstanderij. Dus dat is sowieso wennen. De ditch. De wolken zijn niet van de route. Dit is een update op vanuit het Sky. Hoe heet het? De Amsterdam Powerhouse Weatherpack. Maar ik moet zeggen, ik geef je gelijk. Ik vind hem in deze versie niet mooi. Dat ben ik wel met je eens. Het voelde niet realistisch aan zoals ik Sven AP ken. Dus ik vind dit geen mooi voorbeeld van de AP. Ja, deze vind ik niet mooi. De rest van AP is top, maar deze... nee. Ja, precies. Wel, normaal zijn ze gewoon top. Bij de alle scenario's die ik doe, tegenwoordig zitten ze op. Behalve ja, dit. Maar aan de ene kant was dit of niks. Of ander type weer. Dus ja. Ik weet niet wat het is. Ik weet wel dat het een soort draaiende bol is. Dat als je stilstaat, hij draait letterlijk rond. Dus dit stukje zal je straks waarschijnlijk nog een keer zien. Ga ik je daar ook in Biddenveld ook wel laten zien. Peter Zroda. De volgende waar we langs komen. Ja, ik denk dat het dat ook vooral is.
Oh, oké. Ik moet zeggen, ik heb Final Fantasy eigenlijk nooit echt veel van gehoord, maar nooit echt gezien of sowieso niet gespeeld. Het schijnt wel een hele goede, mooie game te zijn. Yes, indeed. Let's coast a little bit. Ja, dat is het ook inderdaad. 3.4 kilometers to go to Bitterfeld. Afgelopen maandag hebben we nog eens een keer in Amerika gereden. Ik doe het niet veel, maar de ene keer dat was doen. Zo. Helaas, te laat. Ook net letterlijk 5 seconden te laat of zo. Wat jammer nou. Op het laatste moment nog iets deur hadden nog moeten doorhebben. Voilà. Yeah, normally in Transient World the line continues actually to the left branch off. We're going further to Berlin. Zo. Dat is een stuk krapper dan ik dacht, dit scenario. Ah, nog 20 minuutjes dadelijk. Dat klopt aardig. Zo. Ja, we zitten afgelopen maandag inderdaad hebben we New York gedaan, ja. LP 45 of 46 volgens mij. Keurt je hem goed? Keurt je hem goed? Yes! Schließvorgang eingeleitet. Mooi. Ik weet nog wel, tijdens mijn eerste keer dat ik deze scenario reed, denk ik een paar jaar geleden of zo. Toen reden wij volgens mij finaal langs dit station. En ik was eigenlijk een paar kilometer aan de rand achterkwam van, oh, volgens mij hadden we dan moeten stoppen. Maar niet deze keer, want deze keer zijn we netjes gewoon gestopt. Dan gaan we door naar onze eindbestemming Ludestad-Wittenberg. Ah, dit is ook echt zo'n typisch station waar je heel snel doorheen rijdt, want het is gewoon 200 door het station rijden en YOLO! Oké. Okay. Rob heeft afgelopen weekend ook Amerika gedaan in Transient World.
Zo. Eentje daarvan was een ICE-dienst. Oh, oké. Okay. Ja, dat kan natuurlijk ook. Next up is Luderstadt, Wittenberg, in about 35 kilometers. Heel kijk erop dan. dan. Ik heb het gevoel dat er hier achter iets met water te doen is. Mundenstein. 151 is. Dat hij ook nu rechts iets met lemmen wagons. Wij zijn lemmen wagons, ik zag geen blok. Yes. Well, almost the whole route is has a VMAX of 200. This is all, also the reason why I really like this route. The variety that you can do. You can drive high speed trains like this or the ECAs. But you also can drive freight trains here, regional trains, just call it, it drives here. That's what I really like in this this one. Bump card, if you want. Hey Railroad, welkom. Ik denk dat het in dat geval niet uitmaakt. Ik denk dat het niet snel genoeg. Wist als je het over de bumpcap bedoelt. Nee. Dit is de ICE voor de 101. Oftewel. Alleen achterop en de ICE dan niet te verwarren met de high speed train ICE. Je kan het een beetje vergelijken met een railjet eigenlijk, alleen dan in een ICE versie. Of
In principe is de hele stam misschien modulair. Dus het is gewoon één stam, zeg maar, dat geduwd wordt door een 101. Wat in feite een Railjet ook is, want dat is ook een modulair train. Dat uit één stam bestaat en een lok. Nou, dus dit in feite ook. Dus het is een goede vergelijking. Ah, Radis. Ja, dat zie je wel vaker bij dit soort stuurstanden. Je ziet mij ook niet zo super vaak met stuurstanden rijden. Ook meestal rondom dat. Maar wat ik deze capper wel weer fijn vind, is dat je hier niks bijzonders tussen hebt zitten. Je hebt een heel grote view item. Wat heel veel stuurstanden bijvoorbeeld niet hebben. Ja, daar zit je volledig in het midden, maar als je bijvoorbeeld naar de Benelux versie kijkt, dan zit je juist weer links. Dus dan zit je feitelijk in de Benelux, zit je hier. De rijen. De oude rode, zeg maar dan. Ik snap ook niet waarom ze dat bij de DB ooit hebben verkozen om dat zo te doen. Ja, die ja. Deze tractie eraf. Een tractie erbij. Backwards. Dat was just the normal version. Hoeveel stations nog? Lutstad-Wittenberg is volgende station en ook tevens de laatste in dit scenario. Maar er is ook een deel 2 en die komt op 29 april terug. Dan rijden we door naar Berlijn. Tractie erbij. Ik ben een beetje achter op schema, dus even flink even doorduwen nog. Wat ook wel mooi vind aan deze route is dat vooral het heuvelig een beetje, dat je niet constant flat rijdt, maar gewoon toch naar boven en beneden gaat. Rata is onze volgende voorbijkomst.
gekomen, 160. Dames en heren, over een ogenblik komt mij aan in Ludwigstad-Wittenberg. In Ludwigstad-Wittenberg zal er een kleine personeelswisseling plaatsvinden. Na een kleine stop van ongeveer 4 weken zal deze trein doorrijden naar Berlin-Hauptbahnhof. We wensen u nog een prettige voortzetting. Dat deze trein afslepen. Oh god, ik ben 145. En ook Leo komt even binnenvallen met een aantal beetjes. 101, toepasselijk in de 101. Dankjewel Leo. Even kijken, moet je gaan nagaan erop. Ik dacht dat je vanavond moest werken, 101. Maar je zei het er. Ja, zeker. En we hebben het voltooid tot nu toe. Als ik niet weet te voorbij rijden. Ik weet niet meer welk station trouwens was. In ieder geval, dankjewel Clio voor alle support natuurlijk. Dankjewel. Zo. Hier even zorgen dat hij wel helemaal binnen staat natuurlijk. Railroad NL komt ook even binnenvallen op de valreep met 3 maandjes. Jo, dankjewel voor al je support. En als het goed is heb je ook een nieuw icoontje erbij. Dankjewel voor al de support jongens. En met dat komen wij aan 10 seconden te laat eigenlijk, maar wel helemaal perfect in Ludwigstad-Wittenberg. Goh. En met dat hebben wij het scenario helemaal vertooid een keer. Toch? Zo te zien wel. Awesome. Ik heb lekker genoten van dit scenario, moet ik zeggen. Dat ging lekker, ging lekker. Zo. Zie. Zo. Ja, zoals ik al eerder zei in de omroep. 29 april staat deel 2 gepland. Ook dat zal een redo zijn. Of die gaat lukken, dat weet ik niet. Zo. Ik vond het wel lekker om dit stuk in ieder geval te rijden. Dus. Kijk, er komt een extra announcement bij ook nog. Let's go to the next month. Inderdaad, dankjewel. Voor alle support natuurlijk. 3 maandjes, waarvan 2 achtereen. Dankjewel voor al je support natuurlijk. Zo. Ondanks dat we nou natuurlijk lekker op dreef zijn met deze dingen gaan we zo meteen naar ons voortsnuitje. En dat is compleet iets anders eigenlijk. En ook wat langzamer moet ik zeggen. We gaan hier maar naar met een Class 66. Nou ja, eigenlijk geen 66. 59. Eigenlijk bijna 66. Maar komt op hetzelfde neer. En dan gaan we met een cargo dienst dragen. Compleet iets anders natuurlijk. Well, you've completed this now successfully! Yes! Zeer mooi, heel mooi redo. Deur sporen niet helemaal, maar dat maakt niet uit. Anyway, zeer fijn. Wat een